Hoe lang werkte je hier? Ik had vorig jaar mijn 25-jarig jubileum. Dus dit is het 26e jaar, ja. En hoe was het hier 25 jaar geleden in vergelijking met nu? Ja, toch heel anders natuurlijk. In wezen zijn leerlingen volgens mij gewoon steeds hetzelfde. Ze is misschien iets meer uitgesproken, maar... ik zelf was natuurlijk veel jonger en ik weet nog dat ik in zo'n tekenklas... Dit lokaal bestond nog niet, maar wij zaten beneden... ik weet niet of jullie dat kennen, maar naast de decorkelder, naast de kostuumkelder... had je een groot handvaardigheid tekenlokaal waar de verwarmingsbuizen nog liepen... en waar de trottoirtegels op de grond lagen. Dus als je hard stampte, dan kwam het stof eruit. Hier had je barakken staan. Je had een basketbalveldje. Barakken. Daarachter had je ook barakken voor, van wiskunde. Met mevrouw Koper, die daar nog les gaf. Ja, het was... En inderdaad, daarvoor zaten ze nog in de villa, hè? Daar nog iets van meegemaakt? Ik heb alleen verhalen gehoord dat ze daar vrijdagavond een café hadden. En daar, dat lijkt me wel leuk om weer eens te introduceren. Ik was natuurlijk een kleine gup. Ik was 25 of zo. Dus ik viel ook totaal niet op tussen mijn leerlingen. Maar, en ik moest het echt wel leren. Dus als ik echt de klas stil wil hebben, dan klom ik meestal op een kruk. En dan was... Om een beetje de gemeente toe te spreken, ja. Dus, maar goed, het is in wezen, joh, het is hartstikke leuk. Het is heel snel gegaan, want in het onderwijs is het is echt, dankzij jullie leerlingen, is het gewoon een feestje. Down at the